Zijn er dan nog liedjes die je graag zou willen maken, maar tot op heden nog nooit hebt kunnen maken? Dat is een moeilijke vraag. Liedjes die ik zou willen maken. Ja, een wereldhit zou ik nog wel eens willen maken. Maar wie niet? Ja, is dat belangrijk voor een artiest, die hit? Nou, de hit op zich niet eens zo, maar wel het idee dat je gehoord wordt en dat je gedraaid wordt. En bij de meeste regionale omroepen zit het wat dat betreft wel goed, maar Hilversum is heel erg lastig. De motivering daarvan verschilt. Het past niet in het format of muzikaal willen wij toch iets anders. En ja, dat zijn eigenlijk de voornaamste redenen. En eigenlijk snap ik het niet zo goed, want wat ik op de radio hoor, daar zou het prima tussen passen. Is het dan zo dat je dan daar probeert rekening mee te houden als je dan nieuwe liedjes maakt? Of zeg je van ja, ik maak liedjes voor de liedjes en voor mijn publiek en laat die radio dan maar zitten? Ja, dat laatste. Je maakt gewoon iets wat je zelf mooi vindt. En je gaat niet al bijvoorbeeld denken van, oh, dit vindt Hilversum of Radio 2 of zo, vindt dat vast niet leuk. Dus ik ga het maar veranderen. Nee, je moet echt uitgaan van je eigen muzikale voorkeuren. En dat stop je er helemaal in. En als het dan er niet uitkomt, nou jammer, maar dan gaan we gewoon weer verder.